De bewoners uit de Trienwouden kunnen van juni af vervierd worden in een nieuwe wiekauto. Dat zijn voornamelijk mensen die een beetje een beheinding hebben wat de mobiliteit betreft. Ze hebben bijvoorbeeld net een rijbewijs meer of net een auto. En dan dreigt het al snel in een isolement te bedarren. Dus daar is grote behoefte aan en die gaan wij vervieren. De auto is bedoeld voor lietse ritjes, piekelieks even naar de supermarkt voor de boodschappen. Je kunt ook bezwaar letten, maar het gaat vooral om de contacten. Mensen die mogen graag heen gaan, bloeien een kwartier of een hele uur. En als dat zelf niet meer doen is, dan houdt dat op. Dan ben je afhankelijk van een familielid of een boervrouw, wat ik wel gebeurt gelukkig. Maar dat proberen wij vooral op te pakken. Op werkdagen tussen 9 en 11 zal het nieuwe verviersmiddel rijden. Er wordt alleen nog in dit gebied rijden, dus echt een taxi is het net te nemen. Daar ben ik heel duidelijk in, want de ritten die moeten dus een dag van tevoren minimaal onvregen worden. Dan noteer je de naam en de tijd en dan wil je ophellen. En als je verombollen, ga je dat ook aan. En dat is dus het verhaal van dat het net een taxi is, want dan zullen we de hele Trienwouden troffelen en zo iedereen, dat doen we net. Naar de winkel en zo en naar de familie lopen. En lijkt het dat jou wel wat? Jawel, ja, makkelijk. Omdat ik zelf weg naar het rijden kan. Voor die auto binnen er zelfs ex-chauffeurs nodig. Alles wordt toch vrijwilligers, maar een soort willen dienen. Nou, de regio is heel behind. Hè? We gaan net verder als Hudegriep en Trienwouden en Tietjerk Wiens ben de feesten voor. Dus het is nog toegestaan. Dus ik vind het belangrijk dat de mensen in eigen omgeving wijnblouwen kennen. En dat moet machinaal nog wat verzwargen. Hè? Niet alleen de gemeente, maar machinaal. Ik heb altijd door die vrijwilligers, want die moet het doen, dat ben ik zelf zeker. Want als dat net goed vallen is, de neus net dezelfde kant is zien, dan wordt het moeilijk. In juni zette de rit nu een, omdat de chauffeurs eerst nog even aan het nieuwe verviersmiddel wennen moeten. We krijgen eerst nog instructie over de auto en we moeten een soort examen waar we wel geschikt zijn om chauffeur te wezen. Heel jaren skeerde vrij rijden, dus ach ja.